Ja, we zitten hier in het stadhuis van Gent. Zeer bijzondere plek, heel mooi. Echt een prachtig historisch gebouw. Daniel Termont, ook een toffe burgemeester, was hij al deze ochtend? Superleuke vent. Hè? Ja, en die stond daar net met heel veel bewondering te luisteren naar het soundchecken van onze artiest van deze ochtend. Ja. Voor de tweede keer gaat hij hier optreden met de Superstars nu. Hier is Born Crane. Of your life. Voor jullie optreden hier in Gent, Born. En tot de volgende keer binnenkort. De finale week van Meneer Konijn. Live vanuit het stadhuis van Gent.